Yo, welkom bij een nieuwe video. Dit is Chill React. Wij gaan reageren op filmpjes die je misschien sturen of filmpjes die populair binnen. Woe! En Joet reageren wij op het nieuwe nummer van Coldplay en BTS. Dus chill lekker mooi. Yes, luistert je ooit naar Coldplay of BTS? Ik heb wel eens Coldplay van BTS eigenlijk. Misschien al echt een populaire nummer wat er niet op de radio komt. Ja, nee, Coldplay luister ik wel eens. Ja. Ik ben heel benieuwd. We gaan. 3, 2, 1, yes. Oké. Once upon a time, many years from now, music is forbidden across the spheres. Oh. 3 different planets, 3 different brands. Die band. Wat? Did you left Rick? In the wild they are hunted by the silencers. Wauw. Wow. Het wel een beetje van Star Trek vibes. Wat? Het heeft een beetje Star Trek vibes of zo. Ja. Nice. When the morning comes, I watch you rise. There's a paradise they couldn't capture. That bright infinity inside your eyes. Oeh. Een holograph. Yes! Never ending forever, baby. You are my universe, and I just want to put you first. You are my universe, and you light up inside. Oeh, nou is onze mom. Wow, ziek. Ik weet net wat ze zeiden. Wel catchy. Hij is wel echt. Dit was wel een lekkere beat of zo, weet je? Ja. Ja. Oh, oké. Een gekke... Dat zag ik wel. Een beetje van die Star Trek vibes. Ja, ik weet het. Wat dit voor alien beesten. Dit. Oh, iedereen idee? Oh nee, dat kijk net. Zij ben wel knap. Ja. Ik snap wel dat mensen fan van hem bent. Ja. Ik snap het echt wel. Zieke rap. De rap, we hebben niks van versteerd. Yeah! Wow. Elf. Get all it through the universe. Oh. Ik ben net... Wat voegt het element van die aliens? Ta. Nou, omdat het universe is, hè? Ja, oké, maar... Het is zo random. Oh nee. Oeh. Ze mooi geen muziek. Komen ze nou al in je buik, hoor? Oh. Nee, zus, ze mooi geen muziek maakt hier op deze planeet. Oh ja. Dus no... Oh, spannend. Spannend. Ik wel heel spannend wat er nou in gebeurt, Ja, hè? dit is... Oeh. Sowieso drop die beat straks. Ja, echt. drop dit. Yeah! Nou, wat een goeie. Wat een feestje! Oh, wat Gaat ze doen? Oh! We komen het nooit te weten.
Ja, wat is dit voor spannend einde? Oeh. We are all in the universe. Oh. We are all in the universe, jongens. Stiekem besteden. Zet dat maar op een tegeltje. Ja, ik vond het een leuk vestje. Ik vond het leuk beat. Ja. K-pop? Wat is dat nou? Is dat wel Japans? Japans. muziek. Dat is Koreaans. Oh, Koreaans, echt goed. De K in de K-pop zit voor Koreaans. Ik ben blond, oké. Maar We hoe stonden zit- er wat Fransje, luister stonden nooit. Nee, ik wist er nooit naar, maar Ik zie alleen op de radio of zo het voorkomt, maar voor de rest ik net. ik ken het verstaan. Maar Coldplay wel. Coldplay is kijk lekker wel Engels. verstaan. Ja. Dat kan wel niet even staan. Er is ook nog een video bij wij op reageren, Matte, of een foto, plaatsie, iets oors, een TikTok, iets. Stuur hem lekker op. En kom maar zeker gezellig in de Discord. En via het net te liken, te abonneren, al dat soort dingen. Al dat soort dingen. En jongens, dan zien we je in de volgende video. Doei doei!